Je mag de vrede Gottes ons bedletten, vellen en stootje. Dat is allemaal een onderliggende. En we willen weer maken met de eigenschappen Gottes, natuur Gottes. En hij zegt vijf zondag dat we met de leven weer maken. De leven Gottes en leven en ons. Dat wordt ons allemaal verbinden. Dat maakt geen zin van de leven Gottes reden. En niks met te doen hebben. Dus dat de vijf eigenschappen. Je rast is chat. Ja, heeft God ook. Hij heeft je rast is chat en hij is je rast. En hij heeft ons je rast gemaakt. En met de leven is het kruisen. Het maakt geen zin weten dat God leven is. En ob dan nog staan vinden oder ons zelfs niet op vinden. Nee, wens God mocht ons doen aanvieren dat we van de leven erkenntnis krijgen, maar ook ons vallen laten. Om aan de leven te leven. En daarvoor wil ik eenmaal kort bidden willen dat God ons door leidt. En dan viert dat we dat grote van leven Gottes een klein beetje beter verstaan en uitleven kunnen. God te danken voor die leven. En dat u leven best, dat u die leven openbaard hast. Help ons te verstaan, te herkennen en we bidden ook daarom dat u ons met die meest veld die ons leven heeft. En daar stem u ons die leven heeft hast. Maar dan laat ons ook leven hebben. Dat is een leven dat u in jeder lied en jeder kind Gottes niet doen hast. Dat we die uiterst wiedergeven. En leer ons dat en help dat dit vandaag. Ons daaraan helpen en daaraan stootje dit. Damit we een leven leven en een leven wozen. En Jezus Christus bid we dat. Amen. Ik weet niet of iemand zegt, ik wil wel een zaad zijn, ik wil wat zeggen wel te leven. Dat is mij wichtig geworden van een zondag. Daar is je weet, dat vielleicht länger. Ik zie iemand ervan überzeugt, dat God het niet bloß der Prediger wird, oder ein Prediger, sondern an allem. En daher is het ganz sicher een junt wat met leven Gottes te doen heeft. Wanneer maken we wieder? De leven Gottes, ik had een tijd, ditmaal was in Spanisch, ik hoop je kunnen dan beter metlezen als wanneer ik dat in Hochdeutsch heb. God maakt een mens. En ik mocht dan blijft een beetje nemen, God maakt ons. En hij heeft allemaal met leven gehandeld. Zijn ganze hart, allemaal door had hij verder aan zijn leven al het hart geplant ons te maken. En dan maken we ons, en dan zijn we op de wereld. Hier zijn we sogar in Mexico. Ja, dat is sehr fijn. Maar dat is een beziehung. Ja, God maakt ons en dan weer een beziehung. En zijn leven en onze leven met hem. En bij ons is dat plus als mens, de verstaat de Bijbel, dat moet wassen. Dat niet dat het hart geraten wordt, sondern dat de leven beter wordt, staat ja wordt te God. En daar is geen andere mogelijkheid als dat we leven uitleven wanneer we van God de leven krijgen. Hij vangt zich tot aan. Dan heeft hij ons gemaakt. En dan kwam over de zon daarna. En de zon heeft dit alles versteerd. Nee, mag het maar zo dat wijzen. De zon kwam en dat broek dan twee naar God. En niet plus naar God. Dat wandelt naar God twee bereikt. En du niet met God leeft, ik niet met God leeft. En je hebt dat andere ook alle. Nee, mag dat daar maar even blijven wijzen. Daar versteert alles. De Beziehung zu Gott, de Beziehung untereinander, de Beziehung zu der Natur, zu der ganzen Schöpfung, das ist alle zwei gut. Und das Bild für mich, ist das Bild, was mich verstanden hat, dass man das mit Gott nicht steht und das andere auch alle nicht. Das hängt von Gottes Leben auf, dass ich leben kann, das hängt von Gottes Leben auf, dass ich die ganze Natur, die ganze Schöpfung anders sehe, das hängt von Gottes Leben auf, dass ik mezelf leef. En dat is ook twee gewonnen. Wanneer we dat beste karte geschicht hadden, wo als Adam en Eva zonde deden. De eerste weer dat ze zich verstappen deden voor God. En de tweede weer, ze kunnen zich vangen zich aan en ander Fehler te vinden. En wisten ze wat de vrouw falsch gemaakt had, wat de man falsch gemaakt had. En dan ging dat los. En dat hebben we aan ons deed dan, wanneer we gevallen zijn, of wanneer we van God afgedraaid zijn. Nu is dat alle twee. En wat Jezus dan deed, is, hij kwam als mens en maakt dat aan zich, als één mens, compleet völlig. Nu kan iedereen die aan Jezus is, dat was de apuur.
En de Beziehung zu Gott ist voets voor dich. De leven zu Gott ist und de leven van Gott ist voets voor dich. Der ist an uns. Paulus sagt dat, de leven is uitje goed, daar is im Heiligen Geist an onze God. Aber dort macht nu sich alles entwickeln. Und so wie als ich verstehe, ist dort auch Gottes Plan gewesen mit dem Mensch immer. Als Gott Adam und Eva macht, als Gott mit dem Mensch anfängt, wird das nicht so vor dich und die in die Hand sagt, und da ist nichts mehr, ich kann nicht mehr dann, ich kann nicht waschen, sondern das wird ein Anfang. Und das wird ein Anfang zum Waschen. Und dann macht das Bild, die in Eva stellen, oder Taubhöhle parallel, wenn du die hast entschlossen, Jesus nur zu folgen, dann ist das dasselbe Bild, bloß mit viel Sinn, mit viel Tweegebrochen, als mit Adam und Eva verder Tweegebrochen werden, aber das wird zum Waschen. Und wenn wir uns dafür nicht entschließen, dass wenn wir mit Jesus leben, waschen wollen, dann ist das bloß kein Leben. Das Verbrochene hat uns belastet, hat uns innerlich twee gemacht. Und der Leben ist verschwungen. Wir haben noch frisch Leben gekriegt, als wir uns Gott hingehen, als wir uns den Heiligen Geist gehen. Nu macht das bloß waschen. Und wenn wir da von der Bibelstunde gehen, vom Donnerstag, vom Fluchen und Sehen, das ist bloß, der Feind ist bloß nichts dafür. Dass wir uns selbst leben, dass wir den Nächsten leben, dass wir Gott leben, dat will der immer wat verbreken. En dat der immer wat diese Beziehungen, dat twee maken. Dat nicht schaffen dat. In dem Sinn Kampf ist immer das. Die Beziehung zu Gott twee maken. Und dann trubbelt das andere auch alle. Und als wir als Diener, Rütvader, unsere Abgaben, unsere Rütvaderung ständig mit Gott in Verbindung bleiben, von Gott herrschen, was weißt du? Und fällt mir mit Leben, ich will Leben uitleven. Ich will dir wiedergeben. Und dann können wir wassen. Dann können wir entwickeln, der Nächste kann auch wassen. Wenn sie dasselbe Leben auch teruggeven oder an anderen wiedergeben, das wird eine Entwicklung geben. Wenn wir das Bild behouden van Leben. Ja, Gott ist Leben. Hij blijft leefvol. En hij heeft alles aangevangen met leven. Hij heeft alles teruggehouden met leven en aan leven. En hij wordt niemals opgegeven te leven. En zijn leven blijft ook, wanneer we de andere zaken van eigenschappen nog nemen. Hij is gerecht, hij is oprechtig, hij is heilig. En omdat de leven niet zwakker wordt en arm, moet hij dat alles verstieren. Wat geen leven champen deed, wat leven eraf trekt, wat niet leven is. En vandaar hebben we stroof, daar hebben we vloeg, daar hebben we dood, daar hebben we hel, daar te eind maken met alles wat geen leven, geen waarheid is. En dat beeld mag ik bloos eenmaal ganz molen, weil wir uns ganz konzentrieren op leven. En de leven Gottes, der is werkelijk de tol, dat stukje maakt, dat de dood is dood gemaakt, en de zon die bracht dood. En die zon heeft de leven ook ganz twee gemaakt. En we kunnen frisch en leven leven. Wanneer we ons am hand geven. Over ons leven ohne Gott. Ist das Vers een van de beste beschrijvingen. Want Jesaja zegt, wir gehen alle verloren als Schub. En jeder gent zijn einen was. Hij zegt, jeder gent zijn einen was, dat leidt aan jeder van ons. Ik wil alleen, ik wil meer weten, ik wil en ik kan en ik wil en ik wil niet. Ja? Hoeveel maal heb ik dat erleefd in mijn leven, wanneer God wat wil, ik wil niet. Dat wordt met eens niet doen. Dat wordt niet te zwaar zijn, het kan een ander. Dat heeft nog betere mensen als ik. Dat heeft allemaal wat aan wie willen zelfs. En dat als je komt, dat is al dem dat God ons vriend willen heeft, maar dat we de levende God verlieren. Dat in je brokken is. Weens onze troubles. En wie God van harte leven, dan wel wie blus. Wens de leven drift ons. Wie willen dan blus. En vandaar is het zo wichtig dat we dit allemaal wat aan Gottes leven, maar ons ervellen en dan wordt dat doen. Nou we nog even gaan naar de geboten waar Jezus dat ik zelf zeg. Wanneer je mijn leven houdt, je mijn geboten, dat is plus is het is. Wanneer dan leven is, dan wel wie. Wens wanneer dat Gottes leven is. En daar mag ik wel een klein beetje op leven gaan, dus wie wat je het feit moet, wanneer we dat blijven en dat is je vallende leven, dan is je feile bestemmen aan zijn leven. En maakt ons iemand naar wijs, dan is de leven bloos goed voor dem. En manchmal zelfs voor ons ook nog. En ze zijn daar, ze zijn frustreerd, voor zich ons te schützen, en dat is niks met Janem, met dem wil ik niet meer taub zijn. Dat zijn de zaken waar de leven entsteht, en anderen, wanneer gauw dat woord passiert, dan fangen we dat aan te leven. Maar de leven is niet in ons, sondern die entsteht
und wie fern es sein. In Gottes Leben ist das andere, was wir vielleicht mal all hadden. Gott hat sich entschlossen zu leben. Und wenn er uns das Leben gibt, dann traf wieder Entscheidung, an diesem Leben zu leben. Und wir können das Leben entwickeln. Und dann ist ein Dank auf der schlechte Menschen am uns sind. Oder Geld, auf der uns Geld tun, oder schlechte. Dieses Leben, wir entscheiden uns zu leben. Wir entscheiden uns, dieses Leben auszuleben. Und da ist, wo Jesus anfängt und uns direkt sagt, die sollen in ein Fein leben. Sehen die verfluchen, die verfallen. Was da ist Leben Jesu Christi und er hat das gewesen, mit seinem eigenen Leben. Ja, und sagt, das, die sagen, sei er in mir. Die wollen mich nicht mal sein, weil das schon, das wird niemals ab hier in leben, niemals. Die können sie uitholen, die können mich verhaken, die können doen wat je willen, de leven Gottes, en wat je in het wezen, wat daar strogen. En van die leven zijn wie erfeld, dat is de Heilige Geest. En je ons allemaal afhellen, allemaal dat leren, dat leven. Wens wie krijgt dat andere, zij erst dat je leert. En ons edge, dat is het eerst al zin, wel krijgt niet. Dat is charpa lieden dat onze eer, ons noemen, ergens wo in je reden komt. En Jezus heeft gewezen, de leven van God, die draagt dat alle. Die draagt dat. Nu is dat Beispiel, wat ik feit moet zeggen, ik mocht het nogmaals zeggen, van Martin Luther King, hier steht. Die kennen onze vroegers verjewoltje en onze kennen duidelijk. Wie heeft ons entschlossen, jun te leven? En dat wordt niemals abgehoord. En dat is een no Jezus, dat is niet Jezus. Ja? Mir heeft dat al zeer beweegt, wie Jezus dat deed. En als het eerst mensen heeft, en Paulus en Stephanus en al die, ja, die hebben gezegd, dat, maar de levende God, en de leefde in, wordt niet abgehoord. We mogen dat onze aanstelling zijn. En dat we ons niet het land aanpassen, of de wereld aanpassen, sondern dat we zeggen, wie leven. En dat wat de mensen willen. En voor mij is dat een beeld geweest ook van de ganze vriendschaft die Satan en deze wereld afgebied heeft, geen waarheid en geen leven. En dan kwam Jezus, en misschien manchmal zo, Jezus kan middel manche demonen. Dat waren krankheden en bezettene mensen. En hij eens ihnen was. Hij leefde het falsch. En God heeft leven. En hij wordt het ders gerogen. En hij bleef bij de waarheid. En hij heeft ders gehouden, bad om schriet, bad om dood. En stond op. En de waarheid en de leven komt rechtig ten dagen voor alle mensen. En wie hebben we dat vandaag nemen? Wie hebben we geveld worden van dat? Dat is wat onze opgave nu ook is. En dan wordt het best. En dan wer die am jeft. Zie door de leven Gottes en de waarheid. En dat wordt je wennen. Allemaal wordt het je wennen. En dat wordt niemand abhieren. En dan, wie zijn in de choice, die op deze bodem gegrond is. Er zijn honderden en honderden en honderden mensen. Die zijn doodgemaakt worden. Wens ze aan God leefden. En wens ze aan God vasthielden. En dat stond deze soort choice. Wat we evangelisch namen vandaag. Ja, de Wiedertäufer, die wat zich wel taufen leiden, en endlich goes wel taufen, wenn sie weer maar als baby getauft, wenn die rechtje taufen op dem Glauben. Ja, maar er waren wel die paar genannt, oder Anabaptisten, treden om Evangelium, en dat zijn 500 jaar terug. En we leven vandaag nog immer nog van dem zien. En dat zijn mensen, die alles heeft. En dat alles wat mij beweegt aan die geschichte is, niet bloos die mensen wat verbrand worden en zingen deden, wat ze dood werden. En God loofde, sondern eine Mutter. Eine Mutter heeft erzählen moest aan je. Dus de man weet al dood. Er wil al dood gemaakt worden. Zijn weet ook aan mijn feindnis. Het leven zijn we aan vers 22. En die namen de ook en die hadden een ort van die doodmaken. Dus die zeiden, die maken die hier een stok daar. En bangen die. En voeren op een rivan op een water. En smijten die door naartoe. Maar eenmaal met het nog, zij eenmaal. Die waar daar op het evangelium, dat die in geloven, dan laten we die vrij. En dan worden we die ook aan de regering, een posto geven, nu was fijn het loon verdienen, en dan was kannst du leven. En zo deed ze ook met hem jong, en de moeder, die stond aan de kant van het fluss, en roept de jong toe, jaf niet op. Dat Jezus niet verleugnen. Dat hem niet verleugnen. En ze zit dat, we de mens schmieten, en ze zegt, dat niet opgeven. Ja, wat voor een Beispiel. We doen manchmal für ein klein bisschen Geld alle schreiben was können. Bloß wenn wir das Geld alle wollen. Oder wenn wir das nicht wollen, oder ja nicht wollen. Und das ist unsere Zeit entstanden. In den Jahren waren Menschen, die bloß vergeuden, bloß nicht ohne Leben und ohne Wahrheit wieder zu leben.
En dat komt hij zo keer in Chanje bestemd. Dat bloed van die leven gaven, is het tjotje entstond. Dat is een zootje geworden. Dat is koeren geworden voor het tjotje. Maar we doen nog tjotje vandaag en dag. En de ganze wereld. Je kan vorher hoe de West, je vindt Christ. En zelfs in landen waar het ganz verboden is. Want die door een paar maanden leeft, en door nog steeds vind je mensen die aan Jezus leven. En dat is bij ons mensen. Gaan je heeft aan, en ik mocht ons ook uit Vader willen vandaag. En deze tijd, deze leven leven. En dan stof je aan je. En dan wat dat kost. Dat leven wordt niet opgeven. Het wordt meer worden. En wie zelfs worden wassen, ook wanneer wie worden leven verliezen, onze nakommenschaft wordt wassen, wens de leven Gottes door is. We hebben grote schulden erleefd, daar is de zin van anderen. En daar is de zin al van Adam en Eva, van de eerste mensen. En dat is veel bij zich gekomen. En zo kan er veel zijn komen. Want du en ik trouw zijn voor de nächste jaar. En dat is niet plus voor vandaag, niet plus zolang als ik leef, als du leeft, sondern als een zegen voor wieder. Ons hart als verdreid. De profeten hadden dat ook zo'n stukje gezegd. Het hart is plus zeer, zeer vol. En wer kan dat verstaan? Wer kan dat erkennen? En dan zegt hij, God kan dat. Hij en je zegt, dien deintje. Hij en je zegt, dien hart, of hij proeft dien hart. En hij heeft iedereen, naar dem waar hij zien waar je goed is. Dat is, hoe we herkomen, dat heeft ons geprecht. Wie had dat geleerd? Een klein beetje volstaan. Wie had het geleerd? Een klein beetje lezen. Wie had het geleerd? Een beetje stelen. Met onderstaan, omdat dan is mijn woord het hart erkennen, dan is mijn geloof erkennen. Hoeveel maal hebben we dem geheim gehouden, wenn we ons met Jezus schimmen? Wenn we niet wel klar bekennen, wenn es vielleicht brengt het ons verdelen, of wanneer we ons bekennen, brengt het nadelen. En dit heeft God frisch bezocht. Dat tweede hart. Mijn hart. Dat ganz twee rebellisch, geen aan. Ja, want ik daaraan denk, al moet hij aanvangt, dat je nog veel in mijn leven nog passiert. Wat ook niet wil, wat ook allemaal waar dat een uitweg zag. Want ik blijf daaraan denken, 2 jaar, 2,5 jaar, waar ik allemaal waar neerzitten, hem erop gaat. Dat is ons aan. Wie zijn ze staat? Want dat eerst ganz al goed, dan doen we best wel 3 jaar. Wenn es dat nicht, in Jana dat nicht, in onze Gesellschaft wel nicht, en vielleicht wel onze ouderen nicht, en mijn vrienden nicht, ik wil wat terugbedje. Dat maar je doen. Vielleicht nächstes Jahr, vielleicht dann 40 sein. Und wie viel von uns man nicht hat das all gehört. Aber im Stoverbad, dann wollte ich mich beziehen, dann wollte ich mich handeln. Das ist Rebellion gegen Gott. Und das ist die Sünde. Das sind nicht all die Sünden, die wir tun haben, wenn es mal lehen, mal stellen, das ist alles falsch von dort. Aber unser Hauptproblem ist Rebellion, als gegen Gott, als ohne Gott, als uns in het Leben leben wollen. Und dann tun wir all Sünden. Und ich mache nicht, dass wir uns falsch verstehen. Dat Sünde nicht doodmaken oder Schade brengen. Aber onze Sünde, die wir doen, leien, stelen, eiebretje, ramhoeren, wat immer. Het zijn vallen van het wel mijn ene leven leven. En we hebben een vriend, die nutzt dat op alle uitje uit. En wie niet Gotje hier, dan heeft hij Möglichkeit ons terug te houden. En dus een rebellion is mij zeer wichtig geworden in mijn ene leven. Hoe God mij dat gewezen heeft. Du wist niet. En het wel en du wist niet. En du schufst. En waarom? Menschen first. Verdelen voor mijn leven, nadelen voor mijn leven. Hoe ik mijn brood verdienen, wanneer ik mijn gans gaat handelen. En dat christ van ons maar niet, dat christ dat van alle zijden. En ja, veel jonge mensen begeleid, die een roep hebben. En dat is allemaal wat aan het thema. Mijn ouderen zeiden, hoe was het brood verdienen? Ik dacht, du willst de Wirtschaft übernehmen. Wat voor een beroep was leren, omdat du leven blijft. En du ganz Gott jest, en een mission als prediger, valt die dich. Wo was die brood verdienen? En dan vangt dat aan weiter te doen. Jonge mensen, 18 jaar, 17 jaar, 19 jaar. Het is allemaal dat. Met God, dat is een beetje anders. We worden alleen zelfs, dat is veel zeker. Dat gaan we, dat hebben we al, dat we mijn vader, mijn opa, dat we wirtschaft daar, dat we boeren, dat met God, dat is gefährlich. Maar dat is ons goed. En dan komt God en beziegt ons. En zegt, ik wil dat alles heilen. Ik wil het gezond maken. En dan weet met die een lui was gaan, die deze wereld besiegde. En dat heeft de ver met die en met mij. God wijst ons zijn lui.
indem hij, als we nog Sünder wären, hat Christus für uns starb. War da ein Teken van ganz aan je. En dan wat bij de mensen zijn. En dan of de Marvin wat mij moet aannemen, dan is of de zijn ingen was kunnen wat, dan is uitkomen. En hij leeft de mensheid, hij wil mijn leven wijzen. En hij wil dat alles betonen. En dat jeder mens die alleen het had. En dan wordt hij nog onreden. Ja. Hoeveel predikerschap God al beweegt, berouw. En eigen zaak. Bloos omdat de mensen dat hier een entscheiding treffen. Alles is leven. En wanneer einer van ons die we predigen, nee zegt, we weten niet wat daar verloren is. Dat zullen we niet zijn. Het kunnen bloos om een van ons leven, dat während de jaren zeggen, er zijn zoveel mensen, heeft man gemerkt, je gelooft, dat predigt van bloos uit mijn mul. Ja. Dat is een riesen zijn. Maar wat dan alles nog passiert is, weet we ook niet. Vielleicht zijn we maar 1% oder 10%. Maar we zijn ook niet, wanneer we aangehoorzaam zijn, wat er alles verloren is. Hoeveel mensen aan weiterlegen, hoeveel mensen aan die stand wiedergunnen. Dus wenn deze leven Gottes heeft hij gezegd, echt leven, echt wat dat wijzen, echt wat dat ganz klar maakt. Dat alle weten, dat is leven. En dat is waarheid. En dat is gerechtigheid. En iedereen kan entscheiden. Of hij wieder wel ohne leven, die leven die echt heeft, of hij wel aan zijn leven, de zaken, de mensen die aan bloos Geld behandelen, deze leven wat we als mensen willen, hoe die veilig ons bestemmen. Hij betoelt onze zonde en onze overtredingen. Hij wijst ons zijn leven. Daar staat woord Christi. En aan Christus gaf hij ons een model van leven. En ik moet het nogmaals betonen. Jezus is ons model. En niet een zeugnis. En niet een beispiel. Ja. Jezus is dat model. Hoe zich alles nog recht. Ik weet niet wie je dat zei, maar ja, wanneer man wat buur wil, een model heeft, dat model bestemt waar je buurt wordt. En Jezus is dat model. En het is niet bloos een zeugnis als wie. Wie zijn bloos zeugnis? Ja, hij heeft ons geraad, we zijn daar tegengekomen, en we richten ons naar Jezus, en we kunnen van Jezus vertellen. Wat is maar een zeugnis, een beispiel. Het is bloos een beispiel. Het is geen model. Het is een zeugnis, maar ja, en Rick Gottes, en du ook, want du Jezus heerst. Hij heeft ons, hij weet, volkomen tevreden met zich, en daar wil hij gaan met ons. Dat doen uit, ganz tevreden zijn met ons leven. Dus wie gebed zijn, dus God ons geweld heeft, en die tijd wat we nu leven, dat alle wat we hebben, en de zenuwen die ons heeft, en de gezondheid en de krankheid die we hebben, dat we met God leven, hier ben we tevreden zijn. En dus wij als mijn onleidje aan, maar mocht tevreden Gottes ons leiden, ervellen en vieren. En ja, over jaren je leert, ik krijg met iemand hoop dat we allemaal dan een tjetje waren, wie veilig God schriften en richting, dat krijgt niet. Wie zegt je allemaal of wie vrede vinden. Am Gott. Wenn Gott redt nicht einmal so, sagt hier, nu dat, sondern dat wie vrede zegt, wo empfingen wir vrede, dat Gott sagt ja. En dat is nog niet wo dat empfingen, dat Gott sagt nee. Dan moeten we gaan, dan moeten we handelen. Mocht deze vrede ons leven ervaren, dat we met onszelf tevreden zijn. En ons vernemen, wanneer we niet tevreden zijn, dan geen Kampf. Dat we ons aannemen, dat we ons leven. En dat is een beschuldiging, zoals ik dat al gezegd heb. Wenn ich nicht zufrieden mit mir bin, beschuldige ich Gott, dass er mir das dort gemacht hat. Und er hat mich perfekt gemacht, dass er geplant hat. Ja? Dass wir sein Plan uit Leib an Leib. Und Christus, er lebt uns. Und er lebt sich selbst. Und er lebt. Und er kann das, wenn er das Leib Gottes hat, er selbst weh. Und er lebt, was seine Feinde. Und er hat niemals abgehört nach Leib. Und van deze Leib reden wir. Van deze Leib will wir reden. En ik mocht dan even gaan naar dat wat God ons gegeven heeft als aanwijzingen. En dan zegt dit moet je in je leven is dit aanrechten. Nou, dit moet je in het rechten. Want je wil een leven ervaren en wieder je. En dan die leven wassen. Dus hij zegt, we zullen onze nächsten leven. Maar hij heeft ons leven gegeven om te tjanen. Ja, para conocer a Dios. Om te tjanen. En dan dat we de nächsten leven, nou is dit duidelijk. Ene rache even. En die oja bijzet met bijzet betoelen. Sondern leef die nächsten als die zelfs. Ik zie de Herr. Dat joch Jehovah. Leef de nächsten als die zelfs. En deze zaak is, in mijn leven was dat plus zeer, zeer klaar geworden. Dat ik niet leven kan, wenn ik mijzelf niet aannemen kan. En dat bij ons mensen,
dat trouble. Want als met mij niet tevreden zijn, kan ik ook niet leven. En we maken veel trouble aan de gezelschap. Want we ons niet aannemen kunnen. En dat heeft een soort die van de Zeilzaria veel gebruikt wordt. En van ervaren mensen, die jammer waren met mensen schaffen en met mensen die zeggen, een verletste mens verletst anderen. En dat is plus zo. Als je met mij niet tevreden en dan is dat, zet je veel aan de anderen en dan schuif ik dat voorop. En meestens is het ganz diep binnen weer het bij mij, omdat ik beter nog doorsta als de nächste. En dan wie veel zet je, wie vind je zo veel in je hand. En wat maakt die ogen, die hart houden in veel van anderen. En ziet dat gouden. Want in de gouden is iets, dat is zoveel. Dat is zoveel. En we willen dat opbouwen. We willen dat storten. De velen zijn daar. Dat komt zeer veel van ons ferienleven. We hebben veel het ongewoond dat we afleren moeten en aflaaien en ons ganz niet programmeren. Voor mij is dat een beetje worden van kruidzonnige geräten als we vandaag schon hebben, de ganze elektronica. Ja, dan kan ze bloos wel raar en het voert. Wat dat is met onze zin is dat. Wat alle ongewoonheden die je hebt. Die moeten aangeleerd. Die moeten met anderen geveld. Die moeten ständig zeggen, nou dat wil ik niet meer. Het heeft me ongewoond. 10 jaar, 15 jaar. Hij dit trouble, hij heeft allemaal met je leven, je moet het afwanden. Dat deed ook manchmal 2 jaar, 3 jaar, 5 jaar, 10 jaar. Maar dat is hoe de leven zich kan ontwikkelen. En hoe de leven wassen kan. En als je dat niet wist, en niet kanst, en dat niet deed, ja, kan de leven ook niet wassen. En dan blijf je, en vele zaken die ons ongewoond hebben, die God niet eren, die ons niet tevreden maken. We maken het zelfs, we zijn niet vol met dem wat God verheft. En dan deed het eraf, en dan schämen we ons, en dan zijn we meid, zijn we moedeloos. Maar wanneer we God het leven ruim geven, dan kunnen we zaken fresh leren, ons aanwenden, en dat is een gemeente, dat is de ganz beste leer, dat de eieren. En dan zeg je, maar de eieren is de beste school, dan staat je morgen, staat je vroeg worden. En vele van ons geven op. Eens man is, maar ja wel, dat kampen, veranderen, wassen en allemaal beter worden. Hij is wel mijn eigen leven moet leven. Terwijl moet dat allemaal zo begrensd staan. Terwijl moet dat plus aan de eieren passeren. Terwijl plus aan de gemeente. Terwijl plus aan je rusten. Want dat is de waarheid hoe we kunnen wassen. Hoe we dat kunnen, want we zijn met hem ganzen hart erbij zijn. En wanneer dat leven is. En so God heeft het zo gemaakt, dat we een gemeenschap was en niet alleen. En beziehungen was we en niet alleen. En mag God ons leven geven, damit we beziehungen opbouwen. En hij zegt, we zullen ons zelfs leven en dan ook God leven. En mij valt dat op dat we in de Bijbel dat vinden, dat hij redt van, we zullen ons zelfs leven. Hij heeft zich openbaard als levende God. En dan zegt hij, we zullen God leven van ganzem hart. Dat komt nog ja. Valt het zeer op dat hij, en wanneer hij nog reageert, dan hield zich dat zo van, we willen eerst maar met mens leren en dan dem zei je zo, nu weet je een beetje wat leven is, niet de God leven. Want van dat andere tje, dat kan niets passeren aan ons, want God zijn leven niet openbaart en ons am hart schijnt. En ik geloof dat is wat God wil. Met zijn gezaten, met zijn aanwijzingen, met alles. En hij wijst, wanneer je leven willen, dan wacht ik waar je het leven geeft. En ze kennen het niet. De ganze gezaten van de Bijbel, en allemaal wie ze dus Paulus ook zegt, ik wil het niet erkend hebben. Dat de gezaten geld werden, dat wordt zin weer, wanneer het niet gezaten gaat. En dat is hoe God ons opmaakt, waar is ons hart, waar verbroken is dat, en wat veelt er. En wanneer dat erkent, heeft die God aan. Maar zolang we niet willen, die we ons God niet aan, kunnen God ook niet leven. Jezus bracht de geboten op en hij zei, leef God met ganzem hart. Ja, met alles wat u hebt en wat u bent. En dat is hij. Ganse hart, ganse je veilen, ganse je danken en met al die kracht wat u hebt. Leef God. Wat is het? Einfach leven met alles wat we zenden hebben. En dan leef die nächsten, zoals die zelfs. En wanneer we dit nog doen, ik mag dat niet breed maken vandaag, maar wanneer we dit nog doen aan de Bijbel, dat je leef dem nächsten zoals ik die leef. Dat ik dem anderen leef, zegt Jezus, want dat aan vergeving heeft. Het is mij zeer opgevallen bij het ganze studium van leven. Hij zegt allemaal leef dem nächsten zoals die zelfs. En waar hij zegt, dat hij vergeven, en dan zegt hij voetste nog dat je in het leven is, ik je in het leven. En dan direct hij wat aan zegt, dat God is leven. Dan moet je het ervallen, dan kun je ook vergeven, dan kun je daar strengen, dan is grote troubles, dan kun je sogar fijn blijven. Hij is dat model, heeft dat gewissen. En dat zegt hij nog ja, hoe hij dat ganz klaar vrijgeleefd heeft. Want leven
verlassen, dan zijn we vergeven. Wanneer we bloos bij onze leven blijven, en uit leven is uit mijzelf leven, dan zijn we dat ook zeggen. Uit wat dat dem nächsten dat doen, wat mij geld heeft, wat uit wat wensen dat hij mij ook deed, en dat zijn we weit komen. Maar want is dan vergeving je dat dat zo weit, dat is schwach. Maar ook wie deze leven gaat is, dus hij ons leeft, en dat deze leven ons daar schaamte te vergeven. Maar dat leven, de nächsten is onszelf. En van dat hang je alle geboden af. Alle je zaten. Van de leven de God en de leven ten nächsten, te onszelf en zo ook de nächsten. Alles wat de profeten gezegd hebben, wat de Jezus gezegd heeft, hangt van dit af. En Jezus brengt dat zo een punt waar we Gottes leven aannemen en Gottes leven schreeuwen, dan zijn we alle fähig te leven. En dat is een antwoord van leven om anderen. En dan zijn we andere leven, wanneer we geleefd worden, wanneer we dat hebben gekregen, en zijn we andere leven. En dat wil nog niet dat we dat zeer klaar behouden. Hij moet geveld worden van Gods leven, en hij entscheidt met de leven te leven, en dan kan hij leven. Verder niet. Verder waar we twee maken, en ze zelfs veel verbroken zijn, we worden doorgedraaid. Dat is maar de leven Gods, wat ons daar straast. Dat God ons je raastje gesproken heeft, wat we ons verhouden als je raastje zet, die draagt ons niet daar. Die geeft ons alles dat we niet meer schuldig zijn voor God. En je heeft zeer veel moed, ook dan leven te leven. Maar dat is maar de leven Gods. Die ons wat daar dragen, en dat is wel. Die leeft te God, die leeft te onszelf, en die leeft hem nächsten. Wanneer dat onderbroken wordt, wanneer dat versteerd wordt, dan hebben we veel troubles. Want we zijn niet meer aan God verbonden. We zijn niet meer geveld van dat, dan hebben we zeer veel troubles. Hij mocht ons met mogen wel God ook zelfs onderop en zei, vel me met leven, ik wil leven leren. En dat is wat een proces. Zij te manchmal zeggen, God is leven en we leren leven. Ja? God is leven en we leren leven, even leven en wassen en leven. En mocht ons dat een vrede zijn dat we leven kennen. Want je mij leven, dan wil je mijn geboden houden, mijn geboden houden, zegt Jezus. En wer mijn geboden heeft, en die behoudt, dat die waardaar is helemaal in de Bijbel dat behouden, bedoelt niet aan een spetje aan, dat am hart behouden, sondern bedoelt nemen en verwolten. Namelijk dat wie dat wassen kan. Ja? En dan zegt hij, die wat mijn geboden houden dat tjane dat en houden, die is die mij leeft. En die mij leeft, die wordt ook geleefd worden van mijn vader. En die mij leeft, en mijn woord held, en mijn vader wordt am ook leven. En wie worden komen en wie am wonen. Dat is dan een leven te God. En God wordt ons leven. En hij zegt dan ritueel van meerheid. En dan zegt hij, en wie worden komen en die wonen. Hij heeft nog schijner. Als dat God in ons woont. Dat leven verandert. Het leven heeft kracht. Dat is gemeenschap met God. En dat vangt aan, gemeenschap te hebben met zeer veel anderen die krijgt datzelfde hebben. Namelijk dezelfde leven. En Jesaja zegt dat dan. Wanneer ze bloos opmerkzaam geweest werden. Nomine Jezaatse. Dan worden ze vrede gevangen. En hier verbindt Jesaja dat al van. Zij ver voor Jezus kwam. En zegt, het valt je af, niet mijn geboden gehouden. En deswegen hadden ze niet vrede. En wanneer ze dat gehouden hadden, wanneer ze dan nog geleefd hadden, hadden ze de leven Gottes gekregen, hadden ze zichzelf kunnen leven, hadden andere leven kunnen, hadden vrede. En die vrede is plus zo zeer ingebroken. In ons leven en onze gezelschap en dat is wel. En dat is geworden op u. Dat is geen einfache zaak. Maar wanneer God in hem hart neemt, leven en vrede, dan zien we die uitstralen. En er worden allemaal meer mensen van dat eten, van dat schreeuwen. En God wordt aan ons wonen. De leven Gottes, die moet man leren. En ik mocht dat nu met de geboden verbinden. En dat dit gebeurt hier. Ik wil maar in de ongewonen. En mocht dat met ons verbinden, mocht je met aannemen aan dem dat je dat voor je in het leven neemt.
Dat zullen de 10 geboten zijn. En de idee is, wat we feitelijk al aanvangen, als we niet een gebod eruit nemen, dan vangt de leven aan te dukkeren. Bij God is het niet. Ja? Dat telt nu voor ons. De leven God is aan dien leven. Want we moeten het eerste gebod nemen, uit zie dien God. Uit de Heer. Uit had die bevrijd. En het 10 gebod is dat je uit had een druutje gehoord uit Egypte. Vandaag zeggen we, uit had die raad. Dat is God. Dat is Jezus. Ja? Uit zie de God. En jij die uit de dienst, uit de skloerie, ruutje hoort. Nu kannst du meedienen, nu kannst du leven. En we zeggen, oké, dat is niet slecht. Maar uit zie ook weer. Uit wel ook zelfs. Uit wel niet aanmaak wat je hebt. Uit wel hem hemel naam. Uit wel de zegeningen van God, de leven, de vrede, de leven en alles dat wel uit. Maar niet God Herr over mijn leven. Over mijn wirtschaft, over mijn ganze gedanken en over mijn hart. En dat is wat Jezus zegt. De God leven met ganse hart, namelijk. Met die gedanken, met die ziel, met die ganse kracht, met alles handgeven. En daar mag we manchmal uitnoemen met dat. Ja? Uit die God. En dat wil God ganz klar maken. Hij is het. En dan zullen we entscheiden. En wie dat niet doen, je hebt de leven scheef. Ja? En aan zijn hart. En dat is de meer wie was nemen, dat is de dollar valt het ganz top met leven. Dus ik mag dit beeld brukken, dat is dat symbool. Dat we helemaal wat zijn in ons. Alles wat God zegt, die zost. Maar wie nu go, dat is het brandende leven. Het is allemaal verbonden met leven. Dat is geen tranung van leven. Dat helemaal, als nu go maar, ze gaan sterk met die leven die niet meer aan. Dat is allemaal met leven. En wanneer we dat behouden, dat eerens nemen, en wie God leven. En het andere is, dan was het leven. De leven ohne dit kan bloos niet was. Kan bloos was. Wens dit is verbonden. Dat is een ding, wenn je zat, wenn een aanwijzing, wenn een roep, wenn een punt du en die leven, God niet je harst. Krijgt een ding wanneer. Die wordt allemaal de leven zwakker maken. Wens alles wat God gezegd heeft, wat hij doen heeft, wat hij ons onaarden, dat is verbonden met de leven. De champt dit leven, en de is voor leven, en de is tot met het ziel, dat aan die en mij de leven wassen kan, dat is ontwikkelen kan. En dat is het eerste is, wat hij zegt. Heinz Hocker zal een beetje borgen, dat is niet allemaal. Dat is de ganze Götzendienst. En mij valt dat op bij dit gebod. Hoe God zegt, je zal geen Götter hebben, en die land, en ergens in een kolonie, nog aan die familie. Maar hij zegt, je zal geen Götter hebben bij mij bezit. Oder neben mir. Ja? Amilalo. Dat wordt allemaal. Hij zegt, je zal dat niet mischen. En dat hebben we al verder aangereed. Dat is allemaal ons trouble. We willen God, we willen de zenuwen, maar we willen ook nog dit. We willen nog Jan. En hij zegt, dit niet. Wens het wordt in een leven, te mij, ten nächsten, te diezelfde, wordt het twee maakt. En die ganze natuur, alles wordt trubbelen. Die in leven dan nog, wordt trubbelen. Die kan niet wassen. En dat is zo wichtig dat we dit allemaal zijn. En dat we ons vragen, wat is het in mijn leven? En ik mag hier een klein beetje stil zijn. En die aanladen. Wat geeft het aan die leven? Wat u wordt met een smaatje, dat ga ik nog tot toe. Dat is niet ganz God. Herr, niet 100%. Vielleicht maar 91. Ik ga nog zeggen, die zijn nog neben God en mijn hart. Denk maar nog. En zie en leid dat af. Dan met de leven Gottes te nemen kan aan die hart. Dat is een vers van 1 Samuel 15. Mocht ik voor al de eerste eenmaal uitroepen. En hij zegt, ongehoorzaam, dat is een zonde als zobberie, als Götzendienst. Je hoort dit? Idolatria. Ja? Ik heb nog wem bij mij bezit, neben God, ik heb nog wat wist. En hij zegt, wat ik streven, geen aanzien, is afgotterie. Uit in Götzendienst. Ja? En dat is een harde zaak, want dat wordt verder gezegd. We veel in mijn leven. Had ik al gezegd, nou, niet.
der wem anderen. Ich will nicht. Und das Satz ist so hart, im hat Samuel mal te Saul gesagt. Angehorsam ist eine Sinn aus Zauberie. Und wenn wir Zauberie in der Bibel bechecken, das ist bloß Wahnsinn, wo Gott sagt, das ekelt mich. Ne? Das hasse ich. Ich hasse Götzendienst. Ich hasse Aufgötterei. Den ganzen Tod streibt sich durch ihn. Und alle Wörter, die er sagt, ich lebe immer alle Augen, mit denen ich checken kann in mein Leben. Das will ich nicht. Das will ich nicht in dein Leben. Und ich möchte das sagen, weil er das führt. Weil er anstatt selbst sagen, sie mit der Zauberie verbunden, oder seine Strophe aus dort, ja, traf mich, wenn ich nicht geharscht habe. Nächste ist, so ist keine andere Bilder machen, oder Verhebsbilder. Und da sagt er, nicht im Himmel, nicht der vom Himmel, nicht der von der Erde, nicht der am Wasser, nicht der in der Erde, kein Bildnis, kein. Wo du sagst, das was bei mir haben, kann ich ein bittere machen von Gott. Und wir machen uns manchmal Beispiele von anderen Menschen, von anderen, ja, wo Menschen stehen bei uns, das sind dann so Idolos, und dann machen wir uns ein Teken, dem will ich nur fallen, ja, das ist für mich der beste Prediger, das ist das Beste. Und dann kommt Jesus und kommt im Heiligen Geist und Paulus sagt, na, was ist denn? Handelt ihr da nicht fleischlich? Habt nichts mit Leib zu tun. Habt was mit Sympathie zu tun. Am anderen ist der Leib entstanden. Und nu höre ich ab dem Fehl, wenn es mir sympathisch aus, ja noch. Ja. Und dann sagt er, das ist dort, wo Spannung bringt. Und checkt uns an, sagt Paulus, checkt uns an, als jene Evangelisten. Wir haben bloß zum Glauben geführt. Ein anderer hat Gott, der andere hat das geholfen. Wir sind nichts. Das geht an Jesus. Ja. Und das sind keine Bilder von Menschen, noch von Tieren. Und wir sagen immer, wir sind nicht. Ja. Wir als Minister kennen nicht. Wir leben über ein Feldjahr, in einem Feldjahr. Die viel mit sind zu tun. Ja. Und wir müssen uns fragen, was beeinflusst das uns? Und was für Dinge haben wir, die uns von Gott aufhören, die uns Gott ersatten. Dann kommt der Sonntag, oder der Ruhetag. Ja. Und dann sagt er, soll ich heulen? Und die sollen ihn ganz verheulen, wenn es aussieht. Und Gott, der ist ganz aufjenstig in allem, was sie tun. Und dann sagt er, besonders wie das, was wir fertig hatten. Und das nimmt er an alle Gebote. Sie in dit schlecht en I war ja Gott. En dat sie in Gott, die dat nicht teilen, nicht. Met en dien hart. En für mich ist das das beste Bild. Wenn Jesus an mir wohnt, er sagt, wenn du da noch was anderes nennen wirst, dann gehe ich treten. Ich will nicht teilen. Ich will nicht teilen. Ich will bloß der Herr sein an dein Leben. Und er sagt am Anfang, ich zie der Herr, dein Gott, der die befreit hat. Und du sollst das ernst nehmen, sonst wird ich die verloten oder ich will das nicht teilen. Ich tue das nicht. Du sollst den Namen Gottes nicht missbrauchen. Und dann, 4. Mose, da sagt er, du sollst nicht schwören am falschen Sinn, mit meinen Namen. Das sind viele Formen von den Namen missbrauchen. Und ein ist, Gott einmal missbrauchen an dem, sei, no, Gott wattel, Gott matten, Gott ist rechtlich von Gott, und ich kann so in sein Leben, aber der wat noch. Und der wat mich, wenn sie einfach gesagt, er ist ein Leben in der Gott. Und er wat mich all helfen. Und dann kommt wieder das, was ich nu habe, von dem Ruhetag. Du sollst uitruhen, und du sollst das respektieren. Ich habe den Ruhe geheiligt. Ich habe geschafft, 60 Tage, und dann habe ich den 7. Tag die Ruhe gemacht, und die sollen das auch tun. Und du sollst ganz respektieren dort, wenn es ein Teken zu Israel sagt, das ist ein Teken zwischen dir und mir. Und wer wird das Teken sein? Der Oberfälscher. Der Angläubiger. Und als je kurz een uitdruk van, dan zegt jemand, wer soll der Welt Gott glauben, wenn wir nicht mehr der Versammlung vor? Wir sollen denn noch drauf kommen, dass es eine Versammlung an Christus ist. Wenn wir Versammlungen verloten, wenn wir glauben, es nicht wichtig. Ja, und das braucht nicht im Nachdenken. Wenn es manchmal geht, wie ganz letztendlich damit an. Aber er sagt, beim Ruhetag, das ist ein Teken zwischen dir und mir. Und da hat der ganze Fall geführt immer als Teken für die Welt, das ist, wann Gott führt. Und die alle Fälle, die sein. Das ist, wann Gott wird verhaftet.
want die mensen viert tot staat. Dan is het eldere ere, omdat u langer leeft en dat land wat uit die nen vier. Dat is opvallend, dat is de verheißung hier. En op een steht in de Bibel zegt dat is de eerste verheißung wie de geboten. Eldere ere, omdat u lang leeft, omdat u een goed leven hebt, want u en dat land op de steed en in dem leven wat u leeft. De eldere ere is wat ganz wichtig en wat spannend, wanneer het heeft met mensen te doen. En wanneer we oppassen, onze ouderen maken veel fehler, we als ouderen maken veel fehler. En de dingen moeten zich allemaal aansluiten. Eldere ere dan niet, eldere ere dan niet. En wanneer we dat kunnen leren met leven, ja. En de leven, de kunnen wijzen, wordt in dat ook lijst vallen. En wanneer dan Gottes leven schreeuwen, dan kunnen ze zich daar werkelijk entfalten. En dat nächste is niet uitmaken. Zoals het niet uitmaken. En is die divorcie, is wat daar genaan uitkomen. Is het rand dat een eierbrug hier. Dat is niet eierbreedje. Ja, dat is een van de klaarste tekens van leefbrug. Ja, hoe het leef twee hebt. Hoe leef lang, al wen jij waar dat is, en uitjet. Wanneer het een beziehing is, dan moet je met leven, met je veilen en met alles aangevangen af. En dan die twee bereikt. Dat is wat een teken van hoe leven gans opheet. Dat twee bereikt. En wie nog heel eens moet leven, dat schrijven we nog. Dat schrijven we nog aan, dan willen we een nieuwe pot nemen, of wat immer. En we kunnen weer maken. En dan is dat niet uitmaken, dat is het, homicide. Dat is niet uitmaken, want uit zie de Heer en uit bestemt leven. Uit zie die wat leven bestemt. En aan andere steden zegt hij, dat niet oor hebben, dat ook niet de nächsten en die oor slecht zijn, dat dem ook niet als damkap nemen. Want Jezus zegt dan, dat is kruis is wanneer die moest uitmaken. En hier steht al ferm je recht. En daar waar we rutje vanuit ons steintje, onze tong, alles op te passen wat we zeggen, wat we doen. Dan niet stillen. Ik weet niet of u met stillen te doen hebt. Maar het moet je allemaal waar dat stillen is, zeer groot bereik. Dat we besonders waren wie met beziehungen van eieren, dat wordt veel verder gaat, eieren twee breedje, ja, nemen. Dat is wat ganz klaar leeft, want de ganze zaak, wat een eieren heet van seksualiteit, verder geleefd wordt, dat is diefstal, dat is dus stille. En wanneer je met die mensen redt, wat ze geleefd hebben, zich bevrijen en dat leven nog weer hebt, dan moet je immer. Ja. Er zijn twee gemaakt en velen zich misbruikt, velen zich gejaagd, velen zich belogen. En dat is een trekbaan van Satan om levens te verstieren. Namelijk ganz besonders dat leven niet rechtig wassen kan en zich niet ontwikkelen kan. En met stelen is het veelmaal datzelfde, manchmal zijn kleine zaken die ons zeer eieren. Ja, en die ons beziehungen twee maken, bloos wens wie wat niet ganz ernst genomen hebben. En dan ergens wat niet betoeld hebben. En zei, ik heb me dat niet gestolen, ik heb hem bloos niet betoeld. Dat krijgt wat stille. Er zijn veel zaken wat met stille verbonden zijn van, hij treibt me terug. En dat is van, ik heb bloos niet gegeven. Ja? Het is niet zo slecht dat hij stille is. Maar we leven eindelijk am stille. In vele bereiken. En dat we ons toch ons vraag vragen, wat is dat en wat gaat je doen? Ja? Dan dat lezen, falsche Zeugnisreden, slecht er anderen reden. En voor mij is dit gebod breder als plus slecht, wie en einem mir recht, da war jemand, wo Streit hat, dort dem Schuldigen beistunden, wenn es da vielleicht mehr Geld, oder das ist all mein Freund, oder der hat den Ansicht nicht Macht. Das ist viel mehr als dort. Wenn es wieder an der Bibel fängt, wie dort dann einmal ist, das ist nicht in anderen verleumden. Das schlachtet über dem Reden, damit es dem schlachtet wird, oder dass der Rauf hat. Und das ist auch nicht schlachtet Widerrede von dem Nächsten, wann der das getan hat. Wenn es das macht, halt dem nicht. Das helpt dir auch nicht. Wenn es Gott sagt, uit dem Hart kommen, all die bei sie danken. Und wenn wir was uitreden, das macht uns anderen. Und wenn wir was tun, das macht uns anderen. Das kommt von uns. Und möchte Gott uns da ganz vielfältig machen. Mit plünderen, mit schlechten von anderen vertellen, lehnen sie über andere vertellen. Und dat we daar gaan, als je wat doen.
Wat het mijn broeder, mijn zuster aan die mensen? Deze zaak, die brengt veel strijd in onze gezelschap. Ook in eiers. Wat anderen, wat mijn vrouw vertellen, te mij, dat de anderen vertellen, ergens want richt man dat met. Manchmal moet man de mensen gewoon dat laten zien, want die champs. Weet je niet, want als ergens wat passiert, man heeft slecht het gereed. Heeft grote macht. En dat is wat de Bijbel ook, en onze tong is de macht tussen leven en dood. Tussen tranen en eenheid. En mocht ons God door dit aanvieren, dat we ons leven, en dan wordt de ganze volksheid reden, ons veel uitdagen. Wat in onze gezelschap passiert, wat hier in de gemeente passiert, en wat in die einzel passiert. Want we leven. En we onszelf leven, die ons in einander leven, God leven en God het leven hebben. En het nächste is dan alles begeren. Ik weet niet wat Junto met je. Ik mocht den tijd mal ganz apart. Dat is veel. En ik geloof dat het ene zaak wat we zeer stolz hebben, dat we in dat leven aan wie de les nemen, zeer op ganze dak wonen. Wens we willen hebben. Dat zijn we. Dat hier we. De eerste helft meer. De eerste helft dit. En je hebt gezelschap, dat is een zeer op dat opgebied. En je hebt niet schijn daar leven. Want die was een leven Gottes leven. Want God die aanstelt. Ons opgave is leven en dan we bij de mensen zijn. Namelijk dit leven, omdat de leven Gottes groot uitdacht in mijn leven. En de andere leven is gestoord wordt. Maar dat we niet begeren, niet willen het meeste van de meeste. Dat wordt deze wereld aanbieden dat. Hij wil dat hebben. En God zegt, mocht je niet sorry, hij wil niet verzorgen. Hij wil alles jou. En ik valt dat bij David op, als hij eigen brug begint. Hij kan het nog niet goed verstaan. Maar God zegt zu dem, wat is die? Die heeft alles. Die heeft paar Frühes. Ich had die noch mehr gegeben, wann die hat's wollten, wann die mir geredet hat. Ich verstehe die Antwort verstehe ich nicht ganz. Wenn es ein Leben an eine Früh, ist eine Ehe mit einem Partner, und Gott sagt zu David, was ist die? Warum nimmst du selbst? Warum wirst du selbst? Und ins bemarten, das lehen und das vertuschen. Vertuschen, ja? Und Gott sagt, ich habe die noch viel mehr gegeben, und mit mir geredet hat. Und mich verbindet das viel einmal mit dem, wo ich, als wir nach Jena befreit werden und dann kommen, Schüler an der Schule haben und finanziell arm haben, wo wir das schaffen, wo wir es nicht schaffen, über Jahre. Dann habe ich einmal erlebt, dass mit Gott, und sagt ihm, ich brauche bloß meine Sicherheit. Und sagt er, du, was magst du sagen? Ich kann dir den Stoff voll Geld schaden, und das finde ich. Und ich will. Ich ziehe daher. Und ich habe die auch. Und ich will die niemals verloren. Ich will die das drauf. Und weil das nehmen, Gott leven. Hij zegt, ik zie de Heer. En ik ga alles hier doen wat er is. En wat er fehlt. Ik leven. Die. De mensheid. En er worden nog mensen dat ook komen. En zo wat leven zijn, dan kun je de mensen, die worden die helpen, die worden bijstaan. En dat hebben we vol erleefd. Allemaal hebben. Maar helemaal naar zware tijden. Want God zegt, ik zie de Heer. En dat is een leven. Wat niemand ophieren van zijn ziet. En wanneer we dit leven, wat er allemaal was in ons leven. Allemaal. En wanneer we eind van dat laten, wat hij opneemt. En dan mag God ons genoeg schenken. Dat voet zijn. Wanneer we eind niet goed leven, dat we voet willen ons leven ordineren, richting geven en alles uit leven willen. En God zegt, ik zie de Heer en ik wil die bijstaan. Dat is het leven wat ik die zei. En dan wat leven was, wat waarheid was en weer gestoord worden. Wel bidden. Heer, ik dank die, dat we dit allemaal beter verstaan kunnen, dat u mij geleerd hast, die geboden te bevallen. En dat u vergeeft hast, hoe dat niet passiert. En dat u trotzdem leeft. Dank u voor deze verzameling, voor deze meerlijkheid, die in je leven uit te leiden, in je leven reden, en die als Heer en God te prijzen. En u hast niet op je te leven. Dank u dat u dit geboden heeft hast, nog andere aanwijzingen, die ons aan het leven binnenhouden en wassen laten. Ze maken ons nu wijs, fijnveilig, ganz attent. En ergens wat van deze zaken in ons leven niet meer geleefd wordt, dat we boezen doen. En dat we ons reinigen laten en waar dat leven. Omdat die in je leven wassen kan. En Jezus Christus.
bid wieder en danken die en loven die. Amen. Ik mocht aanladen, want wie dat leidt zijn je nu, mocht je toch als groep aanladen komt, zijn je want daar